de biep naar boerderij. Het is hier graag gezellig hier, dus kom bij lekker bij. Hoi, ik ben Bart. En ik ben Bibi. De binnenbeertjes op een rij. De gigagroenten staan te trappelen. De vier fruitjes zijn zo blij. Welkom op de biebaboe, op de biebaboerderij. Welkom op de biebaboe. Dat jullie er allemaal weer zijn op de Biba-boerderij. Oh, ik moet harken. Vermoeiend. Oh, Bibi rijdt lekker op de tractor. Huh. Ha, die Bart. Harkende Bart. Hey, ik ga een beetje joggen. Heb je zin om mee te gaan? Nee, want ik moet het erf harken. Van wie? Ja, van Bibi natuurlijk. Van wie anders? Waarom doet ze dat zelf niet? Omdat ze de akker aan het omploegen is. Met de tractor. Ha! Ah, en dat zou jij natuurlijk heel graag willen doen, hè Bart? Heb jij even vette pech? Oh, zeker pech. Alle bloemkolen. Ik zou zo graag één keertje op die tractor willen rijden. Maar dat kan toch best? Ja, maar hoe dan? Het mag niet. Ik kan niet rijden. Dan moet je het leren. Ja, ga jij nou maar gewoon eens even lekker joggen? Ja. Dan kan ik mijn harkwerkje even afmaken. Succes! Ja, dag. Ah, Bart. Zo, de akker is geploegd en het maïsveld kan worden ingezaaid. Oh, Bart. Oh, wat ziet het erf er alweer beeldig uit. Goed gedaan. Hé, hey, ik laat de tractor even hier staan. Daar heb je toch geen last van? Oh, nee hoor, nee. Oké. Okay. Als hij nou wel in de weg staat, hè, dan kan ik hem toch gewoon even een stukje verplaatsen. En hoe wil je dat dan doen? Nou, gewoon starten en vroem. Dat mag niet, Bart. Dat weet je best. Ja, dat weet ik ook wel. Schrapje. Bart, zo'n tractor, dat is geen speelgoed. Dat is een groot, gevaarlijk ding. En daar blijf jij van af. Ja, Bibi. En mocht hij nou in de weg staan? Nou, dan roep je mij toch eventjes. Dag, Bart. Dag, Bart. Dat ding staat hartstikke in de weg. Zo kan ik dus niet harken. Als ik hem één metertje naar voren zet, merkt Bibi toch niks van. Hey, hallo, daar zijn we weer. Biba Banaan en Biba Pig. Met tellen, rijmen en kleuren. En misschien nog wel veel meer. Doe mee! Dag, hallo, mevrouw Biba Banaan. Hallo, meneer Biba Peer. Ik heb een rare raadsel over een tractor. Oh, leuk, mevrouw Biba Banaan. Ik ben goed in tractoren. Maar met deze tractor kun je niet rijden. Wie, waarom niet? Eens even denken, hoor. Wat is er mis met deze tractor? Kijkt u nog eens goed. Ik weet het. Er zitten geen wielen aan. 1, 2, 3, 4 wielen. En nu rijdt hij wel. Nee, die tractor rijdt nog steeds niet, want er mist nog iets. Ik weet het heus wel. Een vijfde wiel, toch? Fout, een tractor heeft maar 4 wielen, geen 5. Wat heb je nog meer nodig als je wilt sturen? Een reservewiel. Nee, een stuur. Hallo, natuurlijk, wat stom. Hey, heeft u misschien zin in een ritje? Met u? U weet niet eens waar het stuur zit. Nee, dank u wel. Dag, hallo, en tot ziens. 1, 2, 3. Zal ik stiekem een stukje? Alla bloemkolen, daar heb ik zin in. Gewoon heel even om te voelen. Niemand die het ziet. Ah, kan mij het schelen. Ik doe het gewoon toch. Op welke knop druk
Bibi eigenlijk altijd om hem aan te zetten? Eens even kijken. Oh, nee. Niet toeteren. Stommeling. Ah, dit zou hem moeten wezen. Hij doet het. Nu gewoon recht vooruit sturen. Niks aan. Wat was dat? Ik heb hem toch niet kapot gemaakt? Oh, nee hè. Ik ben per ongeluk... over de hark gereden. Oh. Hé, hey Bart. Hey, ik dacht dat ik de toeter van de tractor hoorde. De toeter? Ja? Wat raar. Ik heb niks gehoord, hoor. Huh? Wat is dat? De hark is gebroken. Ja, dat was heel gek. Ik was gewoon aan het harken. En ineens... krak, brak die door midden. Oh, misschien is het hout van de steel wel rot. Ja, dat zal het wezen. Ja. Houd rot. En net nou jij het erf aan het harken bent. Ah, dat geeft toch niks. Ik zet er wel een nieuwe steel aan. Oh, ah, doe je dat? Wat lief van je. En Bart, sorry dat ik daar straks niet zo lief tegen je was toen ik zei dat je niet op de tractor mocht. Sorry. Dus heb je misschien zin om samen met mij een klein stukje op de tractor... Yes! Ik bedoel, leuk hoor, Bibi. Maar je mag natuurlijk niet alleen, hè? Ik ga je tractorles geven. Bibi, ik... die hark... Die hark repareer je maar straks. Kom, klim er maar op. Ik heb tegen Bibi gejokt. Maar ja, als ik eerlijk tegen haar ben, dan geeft ze me misschien geen rijles. En dat wil ik zo graag. Hallo! Ga je ons lesgeven, Wortelmans? En waarin dan? In boerderijgereedschap! Oh, er zijn zoveel gereedschapsspullen op de boerderij. Ik ken alles al. Een schip is om mee te scheppen en een hark, daar moet je mee harken. Oh. Mij hoef je dat niet te leren hoor, meester Wortel. Maar weet jij ook, een leerlingboontje? Wat je allemaal met een tractor kan doen. Tuurlijk! Trekken natuurlijk! Ja, dat is waar, Wieverwortel. Met een tractor moet je trekken. Er kan nog veel meer met een tractor. Oh ja? Duwen! Nee. Maar wel ploegen en zaaien. Ja. Kom maar eens even kijken naar dit filmpje. Oh, een ploeg en een zaaifilmpje? Leuke les. Een zoeg- en plaai-filmpje. Fijn, filmpje kijken. Ja, opletten, jongens. Ze gaan in een auto. Nee, dat is nou een tractor. Start hem maar. Vroeg. Oh, wat hangt er achteraan? Dat is een oranje vlag. Nee, Snijbonemans. Dat is de ploeg. Ze ploegen de akker om. En de boer mag sturen. Hij ploegt en daarna kan hij zaaien. Klaar is Kees. Uitstappen maar. Alles netjes omgeploegd. Dag, kindjes. Doeg. Dag. Zo, het gaan we weer terug. Het wordt netjes, hè, als ze geploegd is. Zoeg, blij ploeg. Ha, mijn eerste tractorrijles. Ik zal maar niet tegen Bibi zeggen dat ik al lang weet hoe die aan moet. Zo, Bart, ben je er klaar voor? Ik wel. Start er maar. Ja, voordat we gaan starten, gaan we eerst oefenen. Oefenen zonder starten? Hoe dan? Nou, je kan toch pas rijden als je alle regels kent? Oh ja. Nou, wat is dit? Ja, het is een stuur. Dat weet elke suikerbiet. Nou, pak de stuur met twee handen vast en rijd er maar. Oké, gaat-ie. Ho. Je moet natuurlijk wel uitkijken dat er niemand voor de tractor loopt. Oh ja, zoals een hark. Huh? Een hark? Nee joh, malle Bart. Je komt toch geen hark tegen op een weg? Nee. Maar wel bijvoorbeeld een overstekende haan. Of bijvoorbeeld een overstekende kip. Ik let goed op, Bibi. Daar gaan we.
En dan gaan we nu naar rechts. Ho! Je moet toch altijd eerst je hand uitsteken voordat je naar rechts gaat? Oké, okay, doe ik, Bibi. Hou je vast, dan gaan we. Oh, pas op dat we niet uit de bocht vliegen. En, Bibi, en, hoe deed ik het? Nou, Bart, nou, ik zal je zeggen, je deed het niet slecht. En je zou niet zeggen dat dit jouw eerste keer was. Nee, maar dat was het wel. Oh, nou, goed. Oh, Bibi. Ja? Krijg ik morgen nog een les? Ik wil het echt heel goed leren. Dan maak ik nooit meer een ongeluk. Ongeluk? Hoe bedoel je, Bart? Ik bedoel niks. Ik bedoel helemaal niks. Ik bedoel eigenlijk... Bibi. Ik moet je iets bekennen. Die hark die stuk is gegaan, dat heb ik gedaan. Met de tractor. Met de tractor? Mm-hmm. Hoe kan dat nou? Heb je erop gereden? Nee, ietsje klein beetje misschien. Oh, Bart. Ach. Hebben... Als ik 's ochtends uit mijn raam kijk, dan zie ik hem meteen. Mijn knaloranje tractor, zoals hij is er maar één. Hij staat te glimmen in het zonlicht, het is net of hij naar me lacht. Even snel een broodje en dan gaan we aan de slag. Tractor en Bart, die zie je altijd met z'n beiden. Tractor en Bart, dat is een stel apart. Tractor en Bart, die twee zijn niet te scheiden. Zie je Bart dan, zie je tractor, zie je tractor, zie je Bart. Zie je Bart dan, zie je tractor, zie je tractor, zie je Bart. Nou. Bibi was wel een beetje boos op me. Daarom ga ik mijn gouden hark repareren. Bibi! Hij is weer klaar. Nou, die ziet er weer picobello uit, Bart. Nou, geef je me zeker nooit meer tractorrijles. Nee, geen oefenles meer, Bart. Jammer. Maar wel je eerste tractorles. Wat? Echt waar? Maar... Ja, je hebt alles eerlijk opgebiecht. Je hebt de hark gemaakt, dus ik zou zeggen... Kom, tractor rijden! Oh, met starten en met echt rijden? Ja, met starten. Yes! Met sturen. Yes! Maar zonder ongelukken. Kom. Ho, richting de akker, want we moeten het maaizaad inzaaien. Oh, met de hand? Ja, met de hand. Ach, wat maakt het ook uit. Ik zit lekker op de trekker. Ja. Hoi. Bibi, dan gaan we zwaaien. Ja! Dit was het, de groetjes tot de volgende keer. Als morgen de haan kraait, dan zijn we er weer. Met nieuwe avonturen, ben jij er dan bij. Tot ziens op de Biba, we zien je op de Biba.